Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noordewien. In deze aflevering zitten we bij één persoon aan tafel in een 1-op-1 parteren. Je hoort voor mij in ieder geval wel een bijzonder man. Want hij bracht al plaat uit toen ik nog gewoon een snotaap weer. Jos Haier van Top Hole Records, labelbaas, muzikant, ontwerper. En misschien is de cv nog wel wat langer. Dat ga ik hem in ieder geval vregen. In ieder geval welkom, leuk dat je er bent, Jos. Ja, mooi zo. Moet ik nou Jos zeggen of Josh? Weet je, dat is een ding. Ik vind het laatste is gewoon, vind ik wel leuker. Gewoon, dus, maar Jos mag gewoon hier prima. Dus kijk, ik schrijf die H er gewoon bij voor, vind ik gewoon leuker. Ja. Ja, zo heb je dat. Want dat was nog net zo lang, hè? Nou, een paar jaar, ja eigenlijk. Zo die dingen die... Hoe komt je erop? Gewoon creativiteit? Ja, ik weet niet. Ik denk dat dit zijn van die dingen die, waar mensen soms heel veel moeite mee hebben. Hè? Dat is heel grappig eigenlijk, want je begint er nou gelijk mee. En dat is trouwens ook echt, dat is ook prima. Maar weet je bent gewoon in al die jaren, dan zie ik mezelf, met mijn naam wordt op zoveel manieren geschreven. Ook weer met een Y en... dat deed bijvoorbeeld de Heerenveense Courant met Harry de Jong, die schreef altijd met een Y, waarschijnlijk omdat hij zelf... Maar kijk, er zijn mensen die heten Harry en met een IE en die worden ook altijd met een Y. En op een gegeven moment ergerde me dat ook. En dus ik zei, nou is het echt wel gewoon zoals met een IJ. En toen dacht ik van, en mijn Franse vrienden die zei ook al de jazz en zo. En dus ik denk wel, dat vind ik wel leuk. En dit vind ik eigenlijk leuker dan die andere naam. Dus dat heb ik er gewoon bijgezet. Maar een heleboel mensen, die reageren, het is toch wat lastig om dat er doorheen doorheen te krijgen, maar dat is niet erg. Ik vond het wel grappig. Dat past ik wel bij die. Een beetje prikkel je. Het is net heel zwaar provocatief. Nee, zeker niet. Maar de dat prikt is wel een beetje van, dat verhoort het iets. En dan misschien wat er wat reactie op komt. Ja, nou ja, dat is prima. Ja, ik vind het wel, ik vind het ook wel grappig zoals je dat zegt. Want het is wel iets wat soms wat verwarring wekt. Het is wel... Vind je het leuk? Een beetje verwarring te stichten? Ja, dat is op zich niet gek. Nee, want kijk, zo'n label wat ik heb met de Raggede Mannen, maar ook met Anneke Greunlo, is eigenlijk ook wel redelijk verwarrend. Dus maar het hoeft niet, het is niet verwarring om de verwarring, maar het is gewoon blijkbaar iets wat in mijn hoofd zit. Toen ik nog veel haar had, was dat ook vaak verward. En dus misschien... Nou, maar je hast nog steeds... meer als mij. En du bent qua leeftijd iets verder op. Ja, maar jij hebt meer op de King hangen. Dat is dus, wat leuk dat je best. En we hadden er gewoon even over. Vroeger het nou, hoe is het met Jos Haier? Want dat is misschien even de vraag die ik een hoop stel. Hoe is het bij jij? Wel goed. Het is, je wordt ouder en dat is enerzijds niet aan te ontkomen. En dus heb je... ga je nadenken over wat je gedaan hebt en wat je eigenlijk nog wil doen. En dat is eigenlijk... om nou te zeggen van, je hebt nog zo beperkte tijd. Dat is natuurlijk, dat is voor iedereen. Je weet nooit wanneer je tijd daar is. Maar je gaat wel nadenken van, oké, wat zijn de belangrijke dingen in je leven naast je familie en zo. Want dan merk je dat wel super belangrijk is. Ja. En werk is natuurlijk is een beetje ondergeschikt in die zin. Maar er zijn nog een aantal dingen die ik wil doen op creatief gebied. Dus ik ben bezig met een boek over Top Hole, wat dan meer dan 40 jaar bestaat, over mijn platenmaatschappij. Maar ook, kijk, ik heb onlangs dan met de Security hebben we dan een plaat uitgebracht weer. Maar ik ben ook daarnaast nog met muziek bezig en dat wil ik heel graag binnenkort nog uitbrengen. En
dus zeg maar een soort soloplaat of een solo-album met illustraties erbij of zo. Dus ik weet nog niet precies, de muziek begint al redelijk vorm te krijgen, maar hoe ik dat verder ga doen, dat weet ik nog niet. Komt wel. Maar goed, ja, daar ben ik mee bezig. Dus ja, in die zin is het nog steeds behoorlijk druk. Waar kost wij? Uit Grains. Best een Grenslander? Ik ben Grainslander, ja. Stadje of een ommelanden? Stadje. Stadje. Ja. Ja. Welke week best opgegroeid? In de Korrewegwijk. Dus ik ben geboren in de Tweede Willemstraat, dus dan ergens aan de Herenweg in de buurt. En daarna is op vrij jonge leeftijd verhuisd naar de Van Swinderenstraat. En dat is in de Korrewegwijk. Daar heb ik mijn jeugd doorgebracht, ja. Wie het leuke jeugd? Ja hoor, ja. Dit dat was een prima jeugd. Er waren wel af en toe wat dingen. Toen mijn vader in 1962 ging die naar Nieuw-Guinea. En toen zouden wij daarna ook komen. Maar dat is, toen kwamen de Indonesiërs en toen ging het allemaal niet door. Toen moest hij gelijk na een half jaar weer terug. Maar, Wat die hij? hij was ambtenaar, dus hij was daar gewoon... Dus die is wel een tijd weg geweest. En dat was gewoon wel een apartere periode. Maar het was op zich... verder was een prima jeugd. Prima vader en moeder en zussen. Ja. Is die de radio wel eens doen? Draaide die nou altijd platen? Hoe kan het muzikaal? Wat voor een muzikaal nest komt toe? Er stond een Pleyel-piano. Al een hele oude eigenlijk. Toen al. Spelen ze er zelf weg op of net? Nee, nou, nu wel, maar hij staat nu bij mij in kantoor. En mijn vader die speelde daar inderdaad op, ja. Dus, Maar dan had ze hem nog. Ik heb hem nog, ja. Dus dat is wel... alleen, hij is nu niet meer helemaal op de juiste toonhoogte te stemmen. Maar verder, hij doet het nog verder prima, dus... Een van die nummers op die laatste plaat, die heb ik ook op die piano geschreven. Dus dat is dan toch wel een erfenis van vroeger. Ja. Wat voor muziek klonk er in Huizen Haaier? Ja, nou kijk, nadat mijn moeder was... Toen mijn vader naar Nieuw-Guinea ging, was van de trap gevallen ergens in Amsterdam. En daardoor is ze een hele tijd wat bedlegerig geweest. En toen was er eigenlijk weinig muziek. Maar daarvoor had hij... hij speelde gewoon de slagerhits ook. Van Connie Freuboes en ander... al die pianoboeken, die heb ik ook nog allemaal. Dus... ik kan ze zelf niet zo goed spelen, eerlijk gezegd. Maar dus die hits uit de jaren... dat zal dan eind jaren 50, 60 geweest zijn. Jan en Kjeld, Blue Diamonds, weet je, dat werk. Ja. En die smaak, wanneer begint dat te borrelen? Kun je er iets van herinneren? Dat is Jazeker, kijk, want die radio die stond wel midden in de kamer en die was dus wel ook aan. Hè? En alleen had je natuurlijk minder zenders, maar die RS Radio, heeft voor mij een heel belangrijk ding. Het is eigenlijk gewoon de basis geweest van alles wat ik daarna eigenlijk gedaan heb. En wat voor muzikale basis kwam daaruit? Ik kan me nog, maar ik kan me nog herinneren dat ik op een gegeven moment, volgens mij was het Del Shannon, Runaway, My Little Runaway, dat ik dat hoorde ergens met een vage fading, ik weet niet precies of slechte ontvangst, maar dus dat.
en wat Beatles kwamen op een gegeven moment voor. En ik denk wel, hey, dit is wel super interessant. Ja, het had wel wat. Ja. En toen ben ik dus echt die radio gaan ontdekken. En die midden in onze huiskamer, of midden, maar die toch een belangrijke plek in de huiskamer had. Vooral, en dan zondagsmiddags, dan was de meester GBE Hilterman of zo, met de toestand in de wereld. Dus er werd wel naar de radio geluisterd. En s'avonds dan ook op zaterdag de uitslagen van alle voetbalclubs. Ook tot aan de derde divisie toe en zo, weet je wel. Dat soort dingen. Dus ja, de radio stond aan. En daarom ben ik ook met dat project wat ik nu voor mezelf aan het doen ben, is gebaseerd op die oude RS Radio. Die ik onlangs weer ergens op de kop heb getikt. Misschien is het wel precies dezelfde die wij hadden ooit thuis. Het is wel heel mooi wijze. Ik heb de registratienummers toen niet. Nee, maar dat is natuurlijk onzin. Maar het is wel precies zo één. En dat vond ik dus altijd al machtig interessant. Al kijk, dus de muziek die eruit kwam, maar ook de namen van de plaatsen die erop stonden. Dus van Rome, Bero, Münster, Sottens, Droitwich en Kalundborg, Hilversum, Brussel, Bremen, Hamburg. En dat vond ik toen al super. En dan luister je en dan stemde je af en dan kwam er iets uit, 's avonds iets uit Algerije of zo, weet je wel. En hoor je Arabische klanken of Hongaarse klanken. En daar ben ik nu, mijn laatste album waar ik nu mee aan het werk is gebaseerd daarop op die namen. Ja, daar ben ik met mijn vrouw de laatste, voor de coronacrisis zijn we met een trein een paar keer door Europa gegaan nog plaatsen op te zoeken waar ik nog niet geweest was, die daar Welke mars nog? Of hoe volle mars nog? Oh, we moeten nog inderdaad naar Kalundborg en Stavanger eigenlijk. Dus dat moet nog maar gebeuren. Ja. Hoe best daar opkomen? Ik bedoel, ja, natuurlijk ben dat jeugdherinneringen. Ja. Ik heb trouwens voor dat ruutje zitten, werd al die namen op staan. Ja. Dat herinner ik mij natuurlijk ook. Ja. Maar hoe best erop kwam om die plekken uit te reizen? Hier Nou, staat toen al, of in dat letterkamp? Ja, maar nee, ik wou toen al daar, Daar heb ik ook heen. daarheen Ja. gewoon. Ja, ik wou er altijd eigenlijk heen. Dus een van die nummers is bijvoorbeeld, dat gaat over Athlone. Ik wist toen ook werkelijk niet waar het lag. Maar dat vond ik wel zo'n aardige naam, dat je denkt van, nou, daar wil ik gewoon heen. En toen, ik weet niet meer welk jaar het was, maar ben ik met de band, met Social Security, waren we dus een tour door Ierland. En Athlone ligt in Ierland. Alleen kwam ik niet verder dan Sligo. Ben ik niet tot Athlone gekomen. Nou, Dat mag dus nog. Dat mag nog, ja. Maar daar heb ik dat nummer dan over. Weet je, dan is dat die herinnering die daar dan zo over gaat. En dus dat probeer ik een beetje bij elkaar te vissen en dan daar iets van te maken. Ja. Mooi verhaal. Ja, en Radio Luxemburg natuurlijk. Kijk, en op een gegeven moment ook al ik luisterde nooit naar Veronica. Ik weet niet, was ik misschien... Nee, ik was daar niet in geïnteresseerd. Maar wel in Caroline en Radio London en 538. 538. Nou ja, in ieder geval was nog andere zenders. Maar Invicta, Screaming Lord Such. Er waren al die boot radio jongens die... 270 was dat. Die vond ik interessant. Dus, en daar schreef ik al die nummers die werden gedraaid, die schreef ik allemaal op. En dan maakte ik elke week mijn eigen top 100 van. Dus in die schriftjes heb ik ook nog, ik ben
heb wat ruimte in huis. Te volle volgens mij. Ja. Ja. Gaan we straks ook verder praten. We draaien eerst even wat uit het heden. Want de band, de Social Security en No The Security, Ja, is ook absoluut al een rode veranderd, lijn in die leven. Liek als ook het label, Top Hole. Maar goed, daar gaan we straks verder op praten. We hadden alleen nog iets, zoek ze, maar we draaien eerst even. Ja, het is eigenlijk een beetje de hitsingle hè, van het album, maar erbij zitten. A Song for Maureen en Tony Wheeler. Kisty. Wat voor verhaal zit daarachter? What's the story? What's the story? De story hiervan is dat ik samen met mijn toenmalige vriendin, huidige vrouw, in eind jaren 70 wereldreizen heb gemaakt. En daar hadden we een boekje mee van ene Tony Wheeler. En die schreef toen de tijd al als zeg maar voor backpackers, en dat waren we toen, waar je het beste heen kon gaan. Welke hotels, Goedkope hostels. hostels, ja precies, hostels. Of welke, gewoon hij had zelf die reis gemaakt in het Verre Oosten. En als hij was Australiër, of is Australiër. En toen had hij daar een stencil van gemaakt. En vrienden vroegen van, kan je niet even dat kopiëren en zo, weet je. En nou, toen heeft hij daar een boekje van gemaakt. En dat is een beetje goedkoop uitgegeven. En dat hadden wij bij ons. En dat hielp. En en daarna is hij, zoals ze dat zeggen, de rest is geschiedenis. Want nu heeft hij, daarna is hij gewoon begonnen met naar de Filipijnen, met naar daar. Dus een enorm grote uitgeverij in reisboeken is dat uiteindelijk geworden. En hij heeft een aantal jaren geleden die handel verkocht aan een grote maatschappij, omdat hij ook ouder is geworden en er niet veel meer mee wou. Maar dit nummer gaat over reizen, over dat ik met mijn vrouw reis en dat daarna mijn dochter en haar vriend een aantal jaren geleden ook aan een wereldreis begonnen. En dat vond ik wel aardig om die combinatie te leggen. Want tegenwoordig is het dan niet meer zozeer die Tony Wheeler, maar is het meer TripAdvisor en allerlei andere. Maar ja goed, we praten nu ook over pre-corona. Dus nu is alles weer anders. En reizen is natuurlijk ook. Had een hele hoge lading kregen, hè? Is ook allemaal vrij lastig. Daarnaast vind ik nog steeds, weet je, als je iets van de wereld wil begrijpen en iets van jezelf of van je eigen omgeving, is het ook wel verdraaid handig als je ook weet hoe andere mensen in de wereld leven. Dus het is een balanceren tussen, wat is verantwoord eigenlijk. Dus liever met de trein, liever lopen. Maar ja, dan kom je eigenlijk niet in Congo terecht of zo. Niet dat ik daarheen wil trouwens. Maar. Nee, je kan er samen te lonen komen. Wij draaien het nummer hem. Komt van het album Comfort Share. The Security dus bij Nijwerk is ik er voor maar even bij. Het heet Waltz. Maar dus scraps the song for Maureen. Here we go, in the backseat of the bus. Tony Wheeler, shoestring on your knees. Between the chickens and the carrots, a young girl stares at us. Backpack hippies eager to be free. Then the engines burn in and the wheels start turning. There they go, it gets misty for a while. Waving around the corner, then they're gone. TripAdvisor hotspots, making new friends with a smile. Checking out volcanoes in the sun.
the engines burning, and the wheels start turning, and the walls tumble down, and no human being saw what we are seeing, and the walls of the world tumble down. Engines burning, and the wheels start turning, and the walls tumble down, and no human being saw what we are seeing, and the walls of the world tumble down. And I really hope the daughter of my daughter's daughter will be traveling too. I hope your wish comes true. Mooie plaat, Comfort Chair, nieuw album van The Security. Waltz heet het nummer. Jos Haier is de man die daar in de centrale rol speelt. Het joet mijn gast in deze 1 op 1 peteer. Ik ken hem als platenbaas van het roemruchte Top Ho Records, maar hij is ook muzikant. Ontwerper. Kijk, nog wat denk je stafvolger Jos, hoe ik die omschreeuwen mag? Nee, dat is Dat is het wel, ja. Opgegroeid in een Grenzer buurt. En hoe in Friesland te lonen kwam? Had je die voortstuurd of? Nee hoor, mijn toenmalige vriendin, Wilma, die en ik, wij woonden toen samen na onze studie. En wie het eerst een baan kreeg, daar gingen we heen. En zij kreeg een baan in Gorredijk. Dus toen zijn we naar Gorredijk verhuisd, vanuit Groningen. Hoe vond je dat? Vanuit de stad naar het platteland? Nou, in Groningen had ik, toen ik studeerde, zat ik al in een huisje buiten Groningen, in Westerbroek. Dus daar woonden we op het laatst. En dus ik was al uit de stad verdwenen. Bewuste keuze? Ja, ik vond het wel. Ik weet, daar was een kamer gewoon, dus of een huis eigenlijk wat ik kon. En dat was beter dan die zolderkamer waar ik toen eerst in zat. Dus en uiteindelijk vond ik dat wel echt. Dat heeft ook wel een bepaalde vrijheid. Zo maar aan het Winschoten diep. En vond ik. En ik denk dat ik dat in de rest van mijn leven eigenlijk altijd wel gehad heb. Buiten wonen en het liefst niet in de stad. Nee. Zo. En naar de stad kun je altijd toe. En, dat is het van horen, hè? Ik bedoel, de dynamiek van de stad. Ja, zeker. Maar daar hou ik ook wel van. Ja, zeker. In de stad, er is 100 meter, had misschien een leuk podium in de buurt. En dan vervolgens nog even naar de kroeg. Maar mijn dochter woont in Amsterdam, in de buurt van de Albert Kuip en in de Van Wouwstraat. En dan, daar heb je gewoon, weet ik hoeveel, restaurants en leuke winkels en zo. Dus die vinden het daar prachtig. Maar dat vind ik zelf ook, dat vinden wij ook prima. Vinden we ook leuk. Alleen wij gaan daarheen en dan komen we weer terug en dan zitten we gewoon in Oude Hornen nu. Dus lekker, dat is prima. Ja. Het leven is goed. Wat dat betreft, ja. Wist u een uitgaander, wist u iemand die naar concerten ging, naar festivals, die erop uit luts om de wereld te ontdekken of net? Dat is een... nee, ik was niet zelf een uitgaander die naar cafés ging om met een biertje in mijn hand daar te staan. Maar ik ging daar altijd wel heen. Maar al vanaf de middelbare school ging ik meer zelf organiseren. Dat heb ik eigenlijk
altijd gedaan. Dus eigenlijk gewoon eigenlijk wel altijd in die lucht. Ik heb ook een horeca diploma. Oké, ja, grappig. Jazeker. Ja. Maar meer aan, Dat was meer aan de andere kant. Ja. Ja, precies. Ja. Maar dat zwieren door de stad en het zoeken naar bandjes en oerel wat te lang hing je in Blue, dat Nou ja, in het jargon ik nemen we dat zat de in seks, drugs en rock'n'roll. Dat, Ja, nou oké. Maar ik zat in Groningen dan in een organisatie van verschillende... Of in verschillende organisaties die dus al die bands regelden. Gewoon. ja, Dus, maar toen vond je het eigenlijk ook vanaf het begin eigenlijk leuker om te organiseren. ja, eigenlijk wel. Dan, Meer geven dan nemen, om het zo maar zo te drukken. Ja. En dat is misschien wel goed hoe je dat omschrijft. Dat is natuurlijk, ja. Alleen daar moet nou wel eens een eind aan komen. Dus daarom moet ik nu die soloplaat gewoon zelf afmaken. Oh jee, gewoon. best Ja. Nee. gaat een Kijk, soort van bucketlist of zo. Nou, nee. Nee, maar kijk, het klopt wel gewoon natuurlijk. Als je een label hebt met een heleboel artiesten waar je werk voor moet doen, dan kom je misschien te weinig aan je eigen dingen toe. Maar dat is ook weer niet helemaal... Het heeft met elkaar te maken. Kijk, doordat ik dat label had, kwam ik ook in contact met uitgevers en geldschieters, waardoor ik ook mijn eigen band en dus ook mijn eigen muziek min of meer naar voren kon brengen. En dus daar heb ik ook altijd plezier van gehad. Dus eigenlijk is dat niet zo... is dat geven en nemen, dat valt het nog wel weer een beetje mee. Dus wel redelijk in balans. Maar nee, inderdaad, vanaf mijn jeugd. Dus bij ook concerten in Groningen met van Provatja of van de boerderij. Dus vanaf bands als de Bintangs of de Tykes, Groningse bands, tot aan Soft Machine, Pink Floyd, Pretty Things. Daar heb ik allemaal mee gewerkt toen in die tijd al. Pink Floyd? De early Pink Floyd? De early Pink Floyd, ja. En, had je die Nederland helft? nou, ik werkte, dat was met van Provatja. Dat waren andere organisatoren, maar daar hielp ik altijd mee, daar hielp ik dan mee. Maar ontwierp ook heel vaak voor die festivals toen al posters. En die bracht ik dan weer rond. Die ging ik dan kopiëren en dan die bracht ik dan rond in alle cafés en zo in Groningen. Dus het uitgaansleven wat dat betreft was voor mij ook niet... was wel helder gewoon. Maar dus dat is eigenlijk al vanaf het begin zo geweest. Dat ik dan die posters maakte en meehielp en af en toe zelf... dingen organiseerde. En dat is dus eigenlijk, ook na mijn studie, is dat eigenlijk gewoon doorgegaan. Welke studie is die? Ik heb op de sociale academie gezeten. En Jongerenwerker, wat moest worden? Ik zou die wel eens een jeugd zo als beroepskracht omheen en wat leuke concerten organiseren voor die ja, jeugd. nou ja, dat leuke concerten organiseren, dat was eigenlijk het doel gewoon daarvan. Dat kon daar ook wel mee, met wat ik dan studeerde, om het zo maar te zeggen. Wat wie er jij? De Jos Haier, de muzikant, de ontwerper of de organisator? Of wie het alle drie tegelijk eigenlijk? Ik denk dat het uiteindelijk gewoon alle drie tegelijk werd of zo. Want de muzikant was er, ja, die kwam er ook. Kijk, ik organiseerde dan met een paar vrienden of kennissen in de Witte Boerderij in Groningen. Dus dat was allemaal concerten, maar ook theater dingen. En toen had ik ook al een gitaar en alleen die stemde ik gewoon in alleen maar hoge E-snaren en een paar lage E-snaren. En dan ging ik daar op zo'n Indiase-achtige manier mee spelen. En
toen formeerden we een groep daaromheen met een fluit en 2 bongo's en nog 1 gitaar. En dat was redelijk underground, om het zo maar eens te zeggen. En dus speelden we met mijn eerste band, Haters Hackney Coach heette dat. Ook op allerlei festivals waar ook, waar dus ook bijvoorbeeld de Pretty Things of zo, of de Gun. Dus dat was eigenlijk best wel grappig. Dat was dus mijn eerste ervaring als muzikant. En wanneer kwam de security? Dat kwam later, want op de sociale academie kwam ik ook in contact met een vriend. En die gitaar speelde. Daar heb ik een duo mee gevormd. Scap. Later Electric Scap. En daar gingen we talentenjachten mee af. En dat was ook niet onsuccesvol. En daar speelden we ook tijdens mijn sociale academie speelden we vooral ook in Groningen en ook wel eens wat daarbuiten. En toen kwam ik in die periode dat ik in het pakhuis in Heerenveen ging werken. En Als jongerenwerker? Nou, jongerenwerker, dat was ik eigenlijk. Het was meer het theater en de gedeelte, dat was eigenlijk meer mijn ding. Meer programmeur eigenlijk. Ja. Zo filmfestivals, filmjazz, pop. En ook inderdaad de leiding over dat centrum. En dat groeide langzamerhand behoorlijk uit, want het was een behoorlijk succesvol jongerencentrum eigenlijk, het pakhuis, toen in Friesland. En hoop punkbandjes kwamen erbij. Dat was later. Dat wie later nog? Dat was een beetje Want later. in welke periode was dat nou? Ik heb nou over vanaf, dat zal 75 of zo, 74 tot 80, zo heb ik daar gezeten. Ja. En dus dat was echt wel daar hadden we dus inderdaad ook dat was de tijd van bijvoorbeeld Graham Parker kwam daar. En we deden ook in de Schouwburg in Heerenveen met Herenrock. Deden we ook bands, ook als Soft Machine, Kevin Coyne, een heleboel. Herenrock. Ja, dat was Herenrock. Ja, dat was best wel in de Blauwe Zaal in Heerenveen, in de bioscoop. Dat was een mooi zaaltje. Herman Brood natuurlijk, Sweet Buster. Ja. Dus dat was toen ben ik in 1980 ben ik dus er waren een hoop jongeren in die muziek maakten in dat centrum. En daar was onder andere ook dus Social Security speelde daar, of die repeteerde soms wel wat, of daar waren jongeren, zeg maar. En uiteindelijk ben ik daar dan bij gegaan. Dus is er in de eerste lichting nog net bij dus? Nee. Nee, de eerste Social Security was met Harry Zandstra, Joop Mols en Bob Schaafsma. Dus dat was eigenlijk meer een beetje uit Leeuwarden. Toen kwam Martin Ploeg erbij. En ze vonden zichzelf... Ik vond het wel een oké band. En het is een lang verhaal allemaal. Want in die tussentijd had ik al een singeltje gemaakt met Mark Foggo. Als platenlabel. En toen zei Social Security van... dat willen wij ook wel. Dat willen wij ook wel. En daar haak ik die in. En dat weer echt een succes. Want hoe bist u begonnen met dat label? Ja, je gaat nu al, je gaat allemaal dingen vragen. Dan moet ik nu nog weer terug. Dat is prima, maar ik raak zelf de draad een beetje kwijt. Nee, in dat pakhuis, dus Heerenveen, daar waren dus een heleboel muzikanten. Heleboel, echt heel veel. En omdat we daar dus inderdaad ook veel jazzmuzikanten hadden, Masada kwam Graham Parker, noem maar op. Willem Breuker, Hans Dulfer, van alles. Kwam ook Jan Akkerman, die kwam vaak
die woonde daar in de buurt. Die kwam ook regelmatig kijken. En die nam dan weer Michiel Hogeboezem mee. Die later bij Omroep Friesland producer werd. Ja, nou ja, en fantastische dingen in de studio. Die had nog trouwens. En nog steeds, ja. Fantastische live mixer trouwens. Ja. Nou goed, maar met Michiel. En toen, Michiel die zat ook in een bandje daar. Toen werd ik op een of andere manier gevraagd door de Heerenveense ondernemersvereniging om. Is het niet een leuk idee om al die muzikanten op een plaat te zetten? En dat heb ik toen mede met een paar andere mensen natuurlijk, want dat deed ik niet alleen. Maar hebben we dat gedaan en dat werd dan Groeven uit Heerenveen. En daar zaten dus gewoon, daar speelde ik dan zelf ook op met Electric Scap, maar daar zat Michiel Hogeboezem met zijn band, Russell Elford, nog een heleboel verschillende bands. Ook nog een hoop mensen die nu nog steeds muziek maken. Dat is juist zo grappig. Ja, je bent een taaie generatie. Dat is heel goed. Ja, zeker. Ja. Vanwege te volle rock'n'roll. Maar wie dat in die eerste release op Top Hole? Dat wie net op Top Hole. Dat was dus gewoon voor de Friese onderneming. Maar toen kwam in die tijd Mark Foggo in het pakhuis. En die zei van, hey, jij hebt ervaring met dat vinyl. En wij willen een plaatje uitbrengen. En zo is het dus met die samenwerking met Mark Foggo is Top Hole ontstaan. Met Mark Foggo weer in de eerste release? Dat wie mijn eerste release, ja. Oké. Ja. En hoe best op een naam? Volgens wij hebben een vergadering gehad met Mark ergens met een band in Leeuwarden en daar is die naam ontstaan. En nou weet ik niet. Ze zeggen dat Steve Keen, de drummer, altijd Bloody Top Hole of zoiets zei. En daarnaast is Top Hole een uitdrukking in de golfwereld. Van, Top Hole, old boy. Als je gewoon een mooie, goede bal hebt geslagen. Dus ik weet... Toch op een rare manier associeer ik die net met golven, maar dat kunnen we herstellen. Nee, maar dat klopt gewoon. Midget golf misschien nog net. Maar, modern wel leuk juist. Ja. Dus het ontstaan van de naam is iets wat in mysteries gehuld, maar laat ik het daar maar gewoon op houden wat in die geschiedenisboekjes staat. En dan, ik vind dat prima. Wat is de eerste plaat nog van Mark Foggo, wat de titel? New Shoes. Dat weer de single. Dat weer de single, ja. Ja, en dat was en voor een hit? Dat was een hit, ja. Ja, dat was gelijk een hit. En dus dat was wel top. En toen daardoor, en veel radio, dus dat was wel interessant eigenlijk. Zo met de neus in de boter. Hè? Ja, ja en daarna kwam dus Social Security vragen van, hey, wij hebben ook 2 nummers, kun je... Nou, dat werd dus nummer 2. En dat was ook succesvol. Dus vanaf dat moment, ik ben daarmee, ik zeg wel eens van, ik ben ermee begonnen en nooit mee opgehouden. Dus het heeft gewoon nooit echt iets dat ik vroeger dacht van, nou, dan ga ik als een platenlabel beginnen of zo. Het is gewoon gebeurd. Het is gewoon gebeurd en ja, het ging gewoon door. En nu nog steeds, dus. Mooi toch, ja. We kunnen muziek draaien. Ik kwam op internet een demo-tje van Social Security. Diggen demo's. Ja? Er is een heel verhaal omheen verteld, eigenlijk. Ja. Even, want december 81 zit erop. Wist u er al bij of net? Een paar nummers misschien wel, geloof ik. Ik weet niet precies welke je nou wil gaan... Er zit op YouTube een opname van de... Wie luistert even? Nou, ik kan er even op reageren. Dit is Security. Social Security, moet ik even bij zeggen. Ja, dit is met... Ja. Crazy and it's too hard to do. You can see him this evening and maybe you'll see he's really crazy. He does.
Social Security. Ja. December 81 zit er op het cassettebandje mijn aantal titels. En de eerste is deze, denk ik, Cruisin'. Je dost toen nog net op mij, Jos? Nee. Waar zitten we volnijd de jaren dan? Harry Zandstra en Bob Schaapsma en Joop Mols en Martin Ploeg. Oké. Ja. En wanneer scoot de jonge Jos Haier hoor in deze band? Nou, ik was al de oudste toen hoor. Maar ja, dat is dan wel in deze periode. Dus want op deze demo staan er wel ook een paar nummers waar ik op meezing. Ja. Ja, maar kijk, weet je... Hoe best je bij die band kwam? Nou, dit was dus de band zoals ze dus speelden. Maar zij vonden dat ze te weinig uitstraling hadden. Live. Een imago-probleem eigenlijk. Nou, zoiets. En Harry die had gewoon wat moeite, heeft hij me laatst nog verzekerd, om in het middelpunt te staan of zo. En wat ik trouwens onzin vind, maar dat is een ander verhaal. Maar dus in dat pakhuis, wat ik al eerder zei, daar hadden we dus heel veel muzikanten. En dan had ik een keer een idee geopperd. En dat we door middel van loting al die muzikanten op een andere manier aan elkaar gingen koppelen. Dus het kon zijn dat de bassist van een bluesband met een drummer van een andere band of zo. En dan had je ook tijd om wat in te studeren. Een soort creatieve stoelendans. Dat is het juiste woord gewoon. En aangezien ik daar zelf werkte en ik vond het wel grappig. En ik had met die Scap, waar ik dan daarvoor zat, hadden we ook wel een paar nummers. Dus toen dacht ik van, en het was net in de punkperiode. Die begon net op te komen. Hoewel, ja, ik weet niet of dat nou precies diezelfde tijd. Maar anyway, toen had ik dus het nummer Here I Am. En toen werd ik ingelood met Michiel en nog met een paar andere mensen. Of nee, Michiel niet, nou... Nee, met Joop Mols dus inderdaad, ja. En Harry en nog een paar andere mensen. En dat moest ik dus, dat speelde ik dan daar ook in dat pakhuis zelf. Tijdens die zandlopershow. En toen had ik mijn gezicht gewoon een beetje, hoe noem je dat? Wit geschilderd en een beetje à la The Cure later, denk ik, of zo. Maar, of als een soort Dracula-achtig iets. En dat maakte indruk. En even later, toen werd ik gevraagd, kun jij niet zanger worden van Social Security? Dus dat was eigenlijk daarna. En een tijdje daarna. Ik herinner me nog dat Harry dat vroeg. En toen dacht ik van, nou, dat is wel grappig. En dan knippers de peken met regen en dan best 40 hier 40. Ja, zo kan je dat wel noemen. Ja, want zo is het. Dat lijkt een beetje raar. Zo. Maar natuurlijk is dat natuurlijk iets wat je dan toch blijkbaar zelf al wel wil of zo, maar waar ik niet op dat moment niet over na had gedacht van dat ik zoiets zou gaan doen. Maar ik weet ook wel dat mijn tijd daar bij het pakhuis op een gegeven moment was ook wel voorbij. Weet je kan zoiets, want het was elk weekend, het was elke avond laat. Je kwam vaak om 3 uur 's nachts thuis en dat vreet wel wat aan je. Maar ja, toen in die tijd denk ik dat ik al aan het denken was aan afbouwen. Maar toen kwam dus inderdaad die security erbij en social security erbij. En dat was succesvol. Toen werd het alleen nog maar veel erger. Want als ik dan dan gingen we in het weekend, want we hadden echt heel veel optredens. En dan was het altijd laat gewoon. Ja. Dus op een gegeven moment heb ik ook gezegd, ik stop nu met het pakhuis. Mooi geweest. Ja, klaar. Ja. William Shatner, Common People. We gaan dat nummer aansneven draaien. Kun je het lezen warmst voor deze artiest kiezen? Nou ja, kijk,
toen je vroeg van of ik hier wou komen, toen kon ik zelf een eigen nummer kiezen. Nou, is onmogelijk. Het is gewoon Ik volslagen... neem dat ik de onvervalste horrorvraag. Maar daarom juist, ja. Dat is natuurlijk iedereen. Een beetje om te prikkelen en te irriteren misschien. Nee, Maar er komen wel mooie nummers uit. Ja, zeker. Maar kijk, dan kan je natuurlijk je eerste singeltje... Mijn eerste singeltje was Bob Dylan, Like a Rolling Stone. Dus Het kon minder. Ja, zeker. De volledige versie. Dus met op de achterkant Gates of Eden. En dan mijn eerste LP was inderdaad ook Times They Are Changing van Bob Dylan. Dus die had ik kunnen kiezen, weet je. En je hebt het gehad over een nummer wat je raakt of zo. Nou, bijvoorbeeld als ik Andy Williams, dat was volkomen buiten ieders verwachtingspatroon. Maar als ik dan Can't Help Falling in Love hoor, dan ben ik altijd tot tranen geroerd bij wijze van. En dus dat zou je kunnen nemen, maar ik denk dat... en dan ben ik gek op Scott Walker. Er zijn zo genoeg keus. Zoveel. Ja. Gewoon. Vandaar de horrorvraag ook. Je mag er eentje uitpikken. Ja. Nou, en dan is dit William Shatner. Ik kende de hele man eigenlijk niet, want ik volgde weinig televisie. Het schijnt dus de acteur van Star Trek te zijn. En hij doet dan doet eigenlijk ook veel parodie dingen. Gewoon maar praatplaten of zo. Een beetje... Dus de tekst en dan zegt hij ze op. Ja, dan denk je van, is dit nou... Ja, maar is dit nu een grap of is dit serieus? Maar nou, deze plaat, daar staan een paar prachtige nummers op. Echt over iets met een vader en dochter verhaal en zo. Maar deze, die Common People, dan dacht ik van... Dat is toch wel, daar zit dus een beetje dat punk in wat mij ook in de muziek heeft gebracht eigenlijk. Maar ook het verhaal, daarom vind ik ook vrij sterk in deze tijd van dit tijdsgewricht, dit gaat over dat je iemand net doet, die wil gewoon proberen arm te leven of zoiets, maar die heeft wel hele rijke ouders en ze... Hij zegt van, het is oorspronkelijk van Pulp, van een Engelse band met Jarvis Cocker. En dus er zit een verhouding, het is een sociaal, hoe moet ik dat nou precies zeggen? Dat je je anders voor wil doen dan je bent en dat gewoon niet lukt. Dat er zo'n frictie in zit tussen de rijkere mensen en de minder rijke mensen op deze wereld. En dat vind ik wel een aardig verhaal. En daarnaast krijg ik elke keer kippenvel als dat kinderkoor erin komt. Dus vandaar. She came from Greece. She had a thirst for knowledge. She studied sculpture at St. Martin's College. That's where I... Ja, trek nummer Common People. Uitvierder in dit geval William Shatner, maar wie had denk ik nog Joe Jackson, hè? Ja, Joe Jackson was er ook nog bij. Maar die Shatner, het is ook wel grappig. Volgens mij is hij ook al redelijk op leeftijd. En dan toch dit. Dus dat spreekt mij eigenlijk ook wel. Ik kan me voorstellen, het is dit als een hoes. Ja, precies. Goed noemer, ik wat dat onbelangrijk. Ja, dat is ook al wel weer een tijdje geleden hoor, maar dat maakt niet uit. Dus ja. Top Hole. Dat is een redenlijn door die Libben natuurlijk, maar al de releases op een of andere manier krijg ik een beetje... Het is wat per ongeluk zou ontstaan. Dat begint mij een hit. Met Mark Fogo, dus dan sta je met 5-0 voor, zeg ik maar heel plat. Maar vervolgens hij wel Top Hole uitbouwt het begrip. En net alleen in Friesland, maar heel Nederland, misschien internationaal zelfs zo wordt. Op een gegeven moment had hij toch ambities mee kregen. Ja, het is... zo loopt het, hè? Want met Michiel Hogeboezem, dan, die ging die eerste producties wat doen. En die begon daar ook te leren in de Blue Tape Studio in Luinjebed. Want kijk, dat was dan ook het mooie. Het was dus dat pakhuis waar ook een repetitieruimte was, waar ook een drumstel stond.
En Michiel ook drumles gaf. En ik heb zelf nog een tijdje gedrumd, maar ik kreeg er altijd hoofdpijn van. Dus toen ben ik er maar mee. Thuis bij ons op zolder in Lange Zwaag had ik de drumstel staan. Maar als ik al op die snare sloeg, joh, dan denk ik van... Oh, ja, nu trouwens nog steeds, als ik in de repetitieruimte een kind begint te drummen, dan denk ik, oh jee. Is dat onder kop houden? Ja, precies. Maar anyway, dat is een ander verhaal. Maar Michiel begon al meer te leren. En, dat was een beetje de huisproducer dus? Dat is gewoon, daar is mee begonnen. En toen had hij ook zijn eigen band, Fandango. En daar bracht ik wat van uit. En toen kwam ik via Jan de Boom, de welbekende boeker uit Jouren. Boom Agency. Ja, de beste boeker eigenlijk ter wereld voor de bands waar die van houdt. En die versie van de Frieske Serenes, Douwe Bobtjenburg, die is heel bij hem bij. Maar alles in die wereld, vooral Excelsior, het label is wel redelijk on hem connected. Ja, maar goed, hij had dus toen de Toilets en daar ben ik toen met Michiel heen gegaan en Michiel vond dat eerst maar helemaal niks, maar want het was helemaal niet zijn muziek. Hij zat meer into de een beetje echt Amerikaanse nette muziek en zo. Of tenminste, wat ik in mijn ogen nette muziek. Ik zat meer in de richting van de punk-achtige dingen. Dat vond ik interessanter, wat ruiger. Maar goed, hij vond de Toilets dan toch wel interessant. En toen is dat ook opgenomen. Ja, en dat werd ook... Er kwam de eerste LP op het label uit. En dat was ook eigenlijk redelijk succesvol. Welke LP wie dat? Van de Toilets. Daydream Exploding Again. Ja, precies. En de single een Spoiled Land en de single Box Junction. Dus die kwamen in korte tijd uit. En dat begon te lopen. Maar dat leidde je wel, die rol als platenbaas. Ja, ik vond het eigenlijk het begon al meer te komen. Hè. Maar daar neemt wel een bepaalde positie in, hè? Ten opzichte van de muziekcultuur, van bands. Best zeker toen, tegenwoordig is het bij internet natuurlijk al eer heel oors wordt met het hele spel. Ik bedoel, volle democratische wordt als het ware. Maar de industrie, en daar wist toen Tjeburger van op dat moment, bepaalde wie doorging of niet. Nou, ja, maar dat deed je of toch... Dat deed ik toch wel anders, hoor. Want het was dan ook wel vaak een samenspel. Gewoon van... Vooral in het begin ook dan investeren met mensen die zeiden, we hebben deze demo, we hebben deze plaat en dan bracht ik het uit en zij verkochten de singeltjes bij optredens en zo en dan kwam ik er nog wel uit. En uiteindelijk ben ik dus toen uit het pakhuis gegaan en toen had ik besloten, ik ga ook nooit meer voor een baas werken. Ik ben eigen baas. Ja, maar eigenlijk eerlijk gezegd was het in die periode met Pakhuis was het ook gewoon een goed jongerenbestuur of mensen met wie ik heel goed overweg kon hetzelfde leven. Dus eigenlijk was het ook nooit een soort baas werknemer verhouding, hoewel het natuurlijk wel was, maar je wist never helemaal vrij dus. Ja, maar goed. Hoe leuk het denk ik weer in de Pakhuis. Ja, dat was maar op een gegeven moment werd het, op een gegeven moment dan is de houdbaarheidsdatum is voorbij gewoon. En toen had ik Tophal. En toen begon eigenlijk ook, doordat ik anderzijds met Social Security bezig was en we daar succes hadden, en we kregen eerst een contract bij Fonogram. Ja, bij Fonogram. En Grutte Jongens. Ja, Grutte Jongens. En dat wie ook Grutte Studio in Wisseloord, daar konden we gelijk opnemen. En dat zou wel de doorbraak van de eeuw worden. Alleen dus de hitsingle brachten ze als tweede uit
Want die eerste single was een opwarmertje. Alleen die eerste single deed niet zoveel. En dus de tweede single, onze grote internationale wereldwijde doorbraak, moest nog even worden uitgesteld. Dus City Square is later nooit meer uitgekomen. Het staat nu wel online trouwens. Maar, nou, en toen kregen we daarna toch nog weer een ander contract bij een andere platenmaatschappij. Toen gingen we de Secure Reality opnemen. De eerste LP van Social Security. En daar zag ik dat onze techneut, Timo Smit, die had een computer mee in de studio. En daar kon je daar kon je dingen op ontwerpen eigenlijk. Met het programma Calamus. De voorloper echt, zeg maar, van Quark Express en InDesign nu tegenwoordig. En ik denk van, dat moet ik hebben. Dus toen heb ik dat aangeschaft. En vanaf dat moment ben ik eigenlijk ook met ontwerperij begonnen. En naast de muziek, of naast Top Hole en naast Social Security, zeg maar. Dus die drie dingen kon ik combineren. En die liepen dus al verder uit, eigenlijk. Ja, het ene had in de muziek het oren nodig. Hè? Maar het is wel een mooie LP of CD of cassette hadden, maar een ontwerp bij komen van een prachtige vakkant. Dus dat wie ik wel praktisch, maar dat leidde je dus echt het beste om alle drie fronten, platenbaas, ontwerper, maar uiteindelijk ook nog muzikant, om dat wat te combineren. Ja, zo ging dat. Dus, want doordat ik dus op een gegeven moment dingen kon ontwerpen, kwam ik ook in aanraking met mensen die mij nodig hadden, of die gebruik konden maken van mijn ontwerpmogelijkheden die in de muziekwereld zaten. Dus dan sneed het mes meerdere kanten op. En daar kon ik dan ook op een gegeven moment van leven. Dus, want het bestaan als muzikant in die periode was eigenlijk, dat ging nauwelijks. Ja. Nee, ik bedoel, dan moet je dus echt toch echt hitmuziek hebben en dan elke week spelen 5 keer, 6 keer of zo voor grote zalen. Dat was onze band niet. Top Hole groeit terug en dan kom je uit bij bijvoorbeeld een act als de Boogies. Hartstikke nog tekenen. Straks het verhaal er even van. Ik draai eerst even mijn favoriete Boogies nummer. Hij staat ook nummer 1 trouwens op Spotify als de Boogies is succes. Ja. Komt er net door, hè?
Met van de boogies. Ja. Van het album Parels voor de Zwijnen. Ja. Even als de boogies als voorbeeld. Van dat is een heel pro de acts en bands als u daar ook tekenen en uitbracht. Ja. Maar zo'n boogies, hoe komt het daarom? Stuurde die dan een demootje? Of zit er op een goede dag een fles whisky en een paar goede sigaren van de door? Hoe werkt dat? Als ze met sigaren waren, dan was het sowieso waarschijnlijk niks geworden. Oké. Ja, hoe werkt dat? Via contacten van een boekingsbureau in Groningen. Op een gegeven moment begon je dan in Friesland, maar er kwam al meer Groninger bands, Ladance Moderna en Security was eigenlijk al verhuisd naar Groningen. En de meeste mensen die woonden daar. En dus uiteindelijk bouw je daar weer meer contacten op. En zo is dat hier. Ik denk met Peter Sikkema, geloof ik, was toen de boekingsbureau daar in Groningen. En zo is dat contact waarschijnlijk ontstaan. Hoe is dat qua promotie? Want dan was toen met de boogies en met Mark Foggo en neem al die oren nam maar dus op. Ja. Was toen met een toske plaat en een Hilversum taal om dat te pluggen? Ja, zeker. Dat En was wie is juist het ook dan wel wat jezelf? aardige. Ja, dat was eigenlijk wel het aardige van het hele gebeuren. Dat ik perste de platen, die werden allemaal in Weesp, bij Dureco. Dat was de fabriek. En daar ging ik dan heen. Als ze klaar waren, dan haalde ik ze dan vrijwel altijd, vooral in het begin. Later werd het wat anders, maar vooral in het begin haalde ik ze zelf op. En dan was ik toch al in de buurt en dan bracht ik ze naar alle radiostations, naar de pluggers en ook naar de winkels in Amsterdam en Hilversum. Ja, wat biedt u die eigen distributie dus? Nee, want wat ik net al vertelde, dat ik in die studio dus ontwerpwerk, dat ik ontwerpwerk ging doen. Dat ging ik dus doen voor een bedrijf van een jonge ondernemer, Henk Voortman, die IDC had. Dat was een distributiemaatschappijtje met onder andere ook het Urker Mannenkoor met niet-ritmisch gezang. Maar ook Jasper van het Hof zat daar, had hij en zo. En die werkte samen met die studio Spitsbergen. We hebben bijvoorbeeld ook de eerste LP van Angelique Kidjo, die wereldster van nu, hebben gedaan. Daar heb ik ook de hoes voor gemaakt. En van alles. Van het een kwam het ander. En hij had ook een deal met om distributie te doen van platen. Dus als die singeltjes klaar waren, dan bracht ik ze wel rond. Maar hij deed het ook dan groter, zeg maar. En ik maakte dan ook folders met al die releases van Weekend at Waikiki en noem maar op. Alles wat zo uitkwam. Maar dat sturen we dan ook gewoon overal rond. Ja. En als ik dan bij die platenmaatschappij ging ophalen, dan moest ik eerst wel even checken of het allemaal klopte, of het niet krom was of zo. En dat wilde ook wel eens gebeuren. Of dat de labels aan de verkeerde kant zaten. Probleempje. Ja. Dat waren het waren wel op zich. Zijn dat gewoon natuurlijk de tijden die je dan meemaakt. Zo, we gingen ook wel ook zelfs snijden bij Kees Grijping. Dat was dan degene die dan de platen sneed. En dan gingen we daar ook wel vaak met de bands ook naartoe om te kijken hoe dat allemaal in zijn werk ging. Dus het was wel heel direct eigenlijk. En inderdaad dan mensen als Henk Westbroek, die pakten het wel op. Of Mark Stakenburg van het KRO. En zo. Dus er waren wel een aantal mensen die pakten sommige dingen op. En dat was dan wel heel, heel aardig.
Nou ja, dan moest het ook boven van haar qua Ja, promotie. ja, zonder meer. Ja. Maar goed, VPRO, kijk, dik wel goede dingen, denk ik. Ja. Maar kijk, die boekies bijvoorbeeld, dan deed ook het boekingskantoor, die deden ook heel vaak al wel goede, die hadden ook wel vaak al goede contacten en zo. Dus dan, je deed het eigenlijk allemaal een beetje samen. Ja, de ene keer dan had het meer succes dan de andere keer. Maar het werd natuurlijk, het werd uiteindelijk al groter, want als je meer succes kreeg dan gingen bands ook weer meer vragen. Zo van hey, kunnen we niet in plaats van zoveel dagen, kunnen we niet wat langer in de studio en zo. En ja, hey, wacht even, dat kan ik niet. Dat kan ik niet betalen, weet je wel. Dan moet je dan ging je toch kijken of je dat op een andere manier weer bij elkaar kon schrapen met een uitgever of zo, of anderszins. Dus Daar gongs wel voor zitten dus. Die is wordt in best voor. ja, en als het niet lukte, dan ging ik niet mijn huis inzetten. Dan was het van Sloes of zo, ja. En dus eigenlijk is dat dan, ja, dat is bijvoorbeeld zoals bij de Ragge de Mannen of zo, dan is het ook heel logisch dat op een gegeven moment dat men zegt van ja, we willen wel een stapje hoger. En dat ik zeg van ja, dit houdt voor mij een beetje op. Want dit wordt een te grote investering gewoon die je moet doen. En dan is het dus een beetje het Heerenveen-syndroom misschien met voetballers. Dan gaan ze gewoon toch naar Ajax of zo. Of uiteindelijk. Hè? En, is dat de reden dat de tophol relatief lietsbleun is? ja, dat is zonder meer de reden. Ja, dat kan niet anders. Maar weet je, er zat natuurlijk ook een bepaalde rek in de muziek. Hè? Er zijn gewoon maar een bepaald aantal liefhebbers in Nederland van dat loopt niet in de honderdduizenden. Nee, maar dus is het heel duidelijk. Eigenlijk nog steeds wordt in de ja, het wordt alternatief, vind ik altijd een beetje een modewoord, maar de ontkomst toch wat onder alternatieve kant. Ja. Gedefinieerd aan de VPRO en VARA wel wat. Nou, een beetje KRO, dat snap ik wel. Ja. Ja, dat gaat net hoe grote aantal. Hè? Dat hebben we het net hoe headliners van Pinkpop en grote festivals voor het dagelijks. Nee. Alleen kijk je natuurlijk, ik had dan al op een gegeven moment met Ongelooflijk van MAM, hadden we dan wel een succesje in de tipparade. Maar dat was dan net jammer, net niet een hit. Maar dat was dan wel, voor de band was dat natuurlijk heel prima. Maar de best door op jacht was naar de nieuwe, ik zeg maar even de Dolly Dots of de nieuwe Joe Jackson. Nee. De nieuwe hits, zeg maar. Nee. Dat zat er gewoon niet Gewoon omdat niet het net leuk vond of business-wise net? Nou kijk, op een gegeven moment kwam ik wel... door de contacten werkte ik dan veel in Hilversum en werkte ik veel samen met het label Via. En daar, die hadden ook wat andere kleinere labels waar we dan ook wel vaak dingen waar ik dan ook vaak dingen wel voor deed. En toen hadden we bijvoorbeeld wel ook met de Jazzpolitie Liefdesliedjes, dat was dan een dikke hit. En van Dikhout, daar hebben we ook mee gewerkt, maar dat was voor andere labels. Was eigenlijk wat dat betreft het grootste waar ik dan zo mee wat meegewerkt heb. Maar meestal was het inderdaad net even wat daaronder. Met een ietsje ander doel, andere muziek. En dat zei ik hoe waarst hoe best en hoe stond erin stiers? Ja, zeker. Want het net krampachtig hoe een gang was van ik mat die hit scoren, ik won mij met de grote jongens. Nee. En hij is Phonogram en Universal, maar er straks tophol in de listens in. Dat dus net. Nee, dat niet. Nee, dat was natuurlijk wel leuk geweest, maar dat kan je gewoon... Kijk, met Weekend net bij Kiki hadden we op een gegeven moment net in contact in Amerika of dat wat zou worden, weet je. Dat was heel spannend en ging dan uiteindelijk net niet... dat klinkt dan weer zo... net niet, maar ja, dat heeft iedereen natuurlijk gewoon. Kijk, maar die grotere maatschappijen hebben 100 artiesten en dan gaan er 80 van
niet door en blijven er 20 hitjongens over. Dus als je minder hebt, is dat natuurlijk ook gewoon minder kans. Ja. Maar de hitsingles, de singles werden eigenlijk ook nooit zo gemaakt om dikke vette hits te worden of zo. Dat was natuurlijk altijd wel de bedoeling. Hè? Ik bedoel, het was natuurlijk altijd wel, je probeerde dat wel op de radio te krijgen. Doe wist net vies van het commerciële. Zeg. Nee, dat probeerde je natuurlijk wel. En dat lukte ook wel. Maar het was, wat je al eerder zei, je komt in de buurt van de VARA en de VPRO. En dat is niet de Tros of zo. Ja. De Tros had trouwens wel als eerste, geloof ik, die Mark Foggo zingen. Want dus dan had je gelijk al in de gaten. Dat was op televisie. Ja, dus dat was wel... dan is het gelijk al groter. Hè? Dat merk je ook wel gewoon. Dus... Mark Foggo, daar geven we even wat van draaien. Straks praten we even verder naartoe op Tophole. Jos Haier, hij is van datzelfde label. Hij ontwerper, muzikant onder andere van de Security, dat is hun band. En dan zal ik hem nog even terug in. I feel the rain get into my feet. I like my clothes nice and neat. A hat down over my eyes. I feel the temperature starting to rise. I got my new shoes, I got them today. I cut my hair in a special way. I never worry what the dudes might say. I gotta be seen when I'm out on the street, and let them see what I got on my feet. I got my new shoes. I got my new shoes. I got my new shoes. I got them today. Hey! In the latest mode, I feel at home down at King's Road. Can you imagine me the friends I meet, asking me what I got on my feet? I got my new shoes, I got them today. I feel the rain get into my feet. I like my clothes nice and neat. A hat down over my eyes. I feel the temperature starting to rise. I got my new shoes. I got my new shoes. I got my new shoes. I got them today. Do you hear what I say? Mark Foggo, ik geloof van origine Liverpool, daarna Londen, een echte muzikant. Hoe kwam die zo bij Jos Haier en Tophole en ook via Michiel. Die had hem die had kennis met hem gemaakt en toen kwam hij in Heerenveen en toen hebben zij een demo gemaakt. En toen kwam dus die single, toen ging hij in de ska, gewoon, want hij ging ook met hij kwam eerst met een andere band en toen heeft hij wat muzikanten geronseld en toen is hij met zijn Secret Meeting begonnen. En, maar uiteindelijk heel belangrijk voor die West. Ja, zeker. Het is wel grappig, want hij heeft onlangs kijk, al het werk van Tophole wordt zoveel mogelijk probeer ik online te zetten. En dat gebeurt dan door techneut Wouter Cruijff. Die is
Die heeft ook veel geleerd van Michiel Hogeboezem, dus dat is wel grappig. Maar Markie heeft onlangs dus ook wel weer een album opgenomen in die studio van die Wouter Cruijff. Dus die cirkel is wel een beetje rond. Kijk, alleen dit nummer wat je net draaide is nog niet mijn... dat is niet... Kijk, die New Shoes, die allereerste versie van Mark, die is echt fantastisch. Dat is echt een hele goede... dat was ook gewoon echt wel een hit eigenlijk. Dat klopte. Dat klopte eigenlijk alles wat dat betreft wel van. Hij speelt nu nog steeds zo. Dus dus ongelooflijk eigenlijk. Ja, dus ja. We kunnen goed praten en dat zullen we nog wel eens in een serie doen. Roen hem al je releases die je ooit dienen via Tophol. Dus dat best zeker nog net van jou. En met de security kunnen we zien dat we die nog live in de studio krijgen kunnen. Maar goed, daar zitten we iets mee in virus en weet ik allemaal niet. Dus dat wachten we allemaal even rustig hoor. Ja. Maar de best mij van alles nog dwaande. Dan bied je alles op een richtje ontzetten. 40 hier Tophol, meer dan 40 hier trouwens. Ja. Boek, releases, security. Dus hij is, ik het begin van ik ben maar eigenlijk maar wat loose ends bezig nog. Maar ik het nou, loose ends dat niet. Het is gewoon ik heb nu gewoon wat meer tijd om bepaalde dingen gewoon mee door te gaan. Omdat ik echt ben opgehouden nu met het grootste gedeelte met het ontwerpdingen en zo. Dus ik ben nu meer vrij voor een boek over 40 jaar Tophol. Wat ik samen met journalist Jan Slimbach aan het opzetten ben. Wat veel meer werk is dan ik dacht. Maar dat is gewoon nog wel weer logisch. Als je begint met iets en je denkt van nou zoveel pagina's, maar dat loopt toch alweer behoorlijk uit. Wat voor boek wordt het? Memoires of meer? Dit had ik uitgebracht. Dus memoires, maar ook interviews met hoop muzikanten en zoals Peter Siebega of jongens van de Boogies of van MAM. Ook met journalisten die toen recensies schreven en confronteren met van toen vond je dit helemaal niks of hoe kijk je daar nu tegenaan of zo. Dat is nog geen onrekken, hè? Dat is wel grappig. Zoals bijvoorbeeld een van de hoofdredacteuren van Oor nu, die had vroeger van de plaat van Burma Shave een recensie geschreven. Dit is volkomen, ik weet niet of ik dat hier mag zeggen, volkomen kut, had hij geschreven. Ken wel, ja. Ja, ken wel, ja. Daar was ik zo boos over dat ik in dat blad Opzien een advertentie zette dat hij een... ik geloof dat ik het allemaal maar niet moet vertellen. Maar in ieder geval... een klein... nee, je was boos op hem. Ja, ik was boos op hem. En dat kwam zelfs nog op de radio toen. En zo, hoe ik daarop gereageerd had. Een relletje met Jos Haier. Dat kan... En Jan Slimbach heeft dus nog weer met hem gesproken van of hij zich dat nog kon herinneren en zo. Dat nog steeds, ja. Dus, dat soort dingen komen dan wel in dat boek. Want wat had hij altijd dreun in dat label? Ik bedoel, we hadden nog een praktische kant, het uitjaan, de business en ontwerpen. Maar wat had hij motiveerd om het zo lang vol te houden? Wat vond je er echt leuk hoor? Nou ja, kijk, zo contact lang... met die muzikant? Ja, dat. Maar kijk, het is natuurlijk wel het is ook een periode geweest dat ik er heel weinig aan gedaan heb. Hè? Dus het is natuurlijk niet, het is wel 40 jaar, maar het is niet helemaal eerlijk, omdat ik natuurlijk ook een tijd heel weinig aangedaan heb. Maar sinds het online op de laatste jaren wel weer online uitbrengen. En af en toe dan ook daartussendoor inderdaad ook met de security en de Happy Tunes waar ik dan ook mee speelde, dingen uitgebracht. We hebben echt... ben wel doorgegaan. Wat heeft me gedreven? Het is gewoon... Vond je het een leuk wereldje, de muziekwereld? Ja, zeker wel. Ja. Maar er zit ook een hoop verdwaasde figuren tussen, en creatievelingen. En doe ik bij een redelijk georganiseerd figuur? Nou, wie zegt dat ik niet verdwaasd ben? Nou, ja... Nee, maar ook dat valt op zich wel mee. Maar kijk, doordat ik ook
met dat label bezig was, kreeg ik ook allemaal hele interessante opdrachten om bepaalde dingen voor Amerikaanse labels en zo te doen. En dus dat. Zoals wat? Nou, ik heb voor het ESP-label, dat is een wereldberoemd very alternative jazz label. Maar ook waar Billie Holiday bijvoorbeeld ook op zat. Daar heb ik allemaal hoezen voor gerestaureerd. Dus dan ging ik soms naar Londen of naar New York om oude platen op te kopen ergens. En dan scande ik die en dan ging ik die restaureren. En dan werd dan hier in Nederland weer een nieuwe CD-versie van gemaakt. Dus dat was een hele interessante opdracht. Daar heb ik een heleboel. Was ook muziek bij die absoluut niet om aan te horen. Echt teringherrie. Of takkenherrie. Nou, herrie, ja. Nou ja, in ieder geval voor sommigen het einde en voor anderen ook het einde. Maar dan de andere kant. Ja. Maar wel grappig. Maar ook bijvoorbeeld voor een folklabel of als Putumayo, daar werkte ik voor. En jazzlabels en zo. Ik maakte ook advertenties. Dus eigenlijk, ja, het is gewoon een way of life eigenlijk. Gewoon, dus een beetje al mijn hobby's een beetje daarvan kunnen leven. Dus wel interessant. Dus ja, zo heb ik het eigenlijk altijd gedaan. En daar is nog steeds lolling. Zeker. Ja. Ja, nee, je heeft natuurlijk ook wel. Er zijn ook wel periodes geweest dat ik echt dacht van komt dit wel goed, weet je wel? Ja. Dat je echt denkt van dan moeten we toch echt wel wat verkopen of zo. En, ja, want hoe haast dat nou? Want Tophole weer natuurlijk het label van de LP's en de CD's en de cassettes. Ja. En nu wordt er alleen maar streamed. Ja, nu is het, dat is niet... Zoest u nog een Tophole beginnen anno 2022? Nou, als je gewoon wat rappers, goede... Nee, maar serieus, zoest er wel beginnen? Nee, dat is gewoon haast niet te doen. Maar goed, kijk, zo'n label als Excelsior... dat bestaat nog steeds. Ja, die doen... Maar die hebben dus dan ook dan zie je ook hoe die ontstaan zijn. En dat volg ik gewoon wel. En dan worden ook al breder, hè. Dus dat... Nou ja, Danny Vera zit er ook al bij. En neem maar op. En Meijner Talma. Ja, precies. Ja. Dus dat is hartstikke goed. Maar dat is ook de enige manier om het te doen. En zij hebben waarschijnlijk gewoon ook een goede distributie all over the world. Gewoon kleine aantallen. En dan is het nog misschien net te doen. Maar schrapen dus. Ja. Nou ja, ik weet niet hoe het voor hun zit. Daar kan ik niet voor praten. Maar kijk, aan de streaming, daar verdien je gewoon... dat is waardeloos. Ja. En dat is dus gewoon gelegaliseerde diefstal enigszins. Wat Spotify betaalt. Kijk, je hebt nu wel meer, er zijn ook streaming services als Qobuz en zo, die zijn ietsje duurder ook voor de consument, maar die betalen ook beter. Dus er zit misschien wel een beetje beweging in, maar het is gewoon, vooral als je dan de bedragen leest die de bazen overhouden, dan denk ik van nee, hier zit iets goed fout. Maar aan de andere kant... Had dat net altijd zitten? Nou ja, daarom. Dus ik bedoel, je moet ook... Ja, net om het te bagatelliseren. Nee, ja, integendeel. Nee. Maar dan vreet ik even van die rol als platenbaas. Dat is een rol west als de Grutte jongens, de Phonograms, de RCA's en neem het al maar op. Ja. Die gaan natuurlijk levendig van de jaren 60, 70. Altijd, maar om één reden in die business zitten. It's about money. Toch? Ja, of ja, dat ben ik niet helemaal... Kijk, ik werkte veel samen met Weilen Arjen Witte, de uitgever bij Warner Brothers. En die hield ook gewoon van muziek, weet je wel. Dus die had dan ook wel bijvoorbeeld Gerard Joling... daar verdiende hij dan wat aan. Maar wij kregen ook substantiële bedragen met security om dingen uit te proberen. En ook bij CBS
hebben we Homesick Home bijvoorbeeld gemaakt. Dat was ook een behoorlijk bedrag, waar we ook een vioolgroep konden inhuren en zo. En dure studio's. Dus alleen kijk, ja, het is inderdaad, bij hun is dan net van, oké, daar mislukt het, daar lukt het, daar lukt het. En als het daar lukt, dan is het zodanig dat die andere kosten, die kunnen dan worden gedragen. Dus ja, Westkomen van Yield. ja, dus kijk, en inderdaad nu met Spotify, of nou ja, alleen en YouTube en noem maar op. Het is eigenlijk wel de enige manier dat je je muziek nog een beetje kan laten horen. Maar het is ook zo grappig, de cassette is weer op retour. Hè, dus gewoon een label gewoon wat cassettes uitbrengt. Je noemde ook al Digging Demos. Nou, die doet ook in cassettes. Maar de LP is ook gewoon helemaal terug. Maar de LP, het vinyl is op, heb ik begrepen. Als je nu nog een LP wil laten maken, dan... Jochen, zie je maar, wacht. Ja, en precies. dat rent alleen maar op, begreep ik. Ik heb ook begrepen dat, want doordat Adele 1 miljoen LP's heeft laten maken, dat de hele vinylvoorraad van de wereld op is. Ja, dan had ze al liefdesverdriet momenteel, dus dan kunnen we dat weer... we zouden ze eigenlijk moeten omsmelten. Ja, op pauze zetten en misschien weer omsmelten. Maar. Ja, precies. Maar maar vinyl is ook, ben ik ook achtergekomen, is super milieuonvriendelijk. Dus wat las ik laatst weer? Van de CD is weer in de return gewoon. Ja, dus, volledig afgeschreven en dan komt hij weer. Ja, want wij hebben een nieuwe auto, weet je. Ik draaide al, mijn vrouw ook, die had allemaal cd's in de auto. En dan een nieuwe auto, er zit geen cd-speler meer in. Dus dan moet je met mp3, moet je nu gewoon... ik wil gewoon de cd-speler weer terug in mijn auto. Gewoon. Goed zo. Ja. Maar kijk, de cd is natuurlijk wel heel gemakkelijk. Maar ik weet ook niet. Ik weet niet wat wat de toekomst gaat brengen op dat gebied. Maar, Is dat nieuwsgierig, nee? Bist daar mee horen we nog met dwaande? Ja, dus dat is wel een van die dingen, als we weer even naar het serieuze toe gaan. Dat is natuurlijk wel iets waar wat je realiseert van iets wat nu over 30 jaar gebeurt, dat je dat hoogstwaarschijnlijk misschien niet meer gaat meemaken of zo. Of iets van over 40 jaar. Dus dat is een beetje jammer. Maar ja. Wist je wel nieuwsgierig, nee? Ja, zeker. Kijk, je leest boeken over geschiedenis en zo. En dan kom je erachter hoe het in 1450 was of zo. Maar de boeken die beschrijven wat er in 2100 gebeurt, die zijn er misschien wel, maar hebben op mij nog niet die indruk gewekt dat het zo was. Of zo. Dus ja, nieuwsgierig, ja, tuurlijk. Maar goed, daar moet je mee dealen. Zo is het gewoon. Nou, du bist nog net clear. Nee, maar wat is klaar? Nee. En volgens mij bist je ongetwijfeld is wat ouderdomspijntjes en dat het al wat strammer en moeilijker gaat. Maar volgens mij valt nog wel mee. Ja. Ik heb het idee dat er nog wel een redelijk perspectief was, toch? Ja hoor. Nee, maar daarom vind ik het ook leuk als we met de band hier optreden, weet je wel. Dus dat is gewoon heel geinig om te doen. Ja. We praten nou eens verder, want we best staan zo aan het eind van dit interview kwam. Ik heb van alles in de holen om nog te draaien, maar ik denk misschien is het wel leuk om mee die eerste singeltje te eindigen. Is dat vind ik eigenlijk wel oké. Ja. Even hoe het nummer, waarom? Like a Rolling Stone. Ja. Leid die van griepen of best heel bewust naar een platenzaak om dat nummer te kepen? Of wie het gewoon dat bewust heen gaan, V&D. En ook bewust de lange versie. Dus want je had een part 1, part 2, dus was voor de radio. Maar dit sloeg er bij mij wel in, die Like a Rolling Stone. Bob Dylan sowieso wel. Held?
Ja, ik heb hem toen nog wel. Ik heb hem nog een paar jaar geleden nog een keer gezien. Toen was het natuurlijk wel een beetje anders. Maar ja, nee, natuurlijk wel. Ja, kijk. Je hebt natuurlijk ook. Ik heb de Beatles niet genoemd. Er zijn zoveel geweldige muzikanten geweest. En die hebben ook gewoon. Bob Dylan is wel een rare trier in die leven. Ja, nou ja, Beatles ook wel hoor. Ik bedoel, Oké. en dan praat je echt over alle Beatles gewoon. Dus ja, maar ja, het is te veel om op te noemen. De smaak die je dan hebt, door al die loop der jaren heen hebt opgedaan. Dus echt, ik ben ook gek op klassieke muziek of zo, dat vind ik ook prima. Dus, Maar we eindigen met Bob. heel goed. Mr. Bob Dylan. Dank u wel. Graag gedaan. Succes met het boek en de releases, security, het ontwerpen. Dat is nog lang net klaar, toch? Nee. Maar met dit verhaal is eigenlijk ook nog veel te kort, weet je. Dus, Wij gaan een deel 12 maken.